En in Melbourne krijgen we toch ons eigen huis. Je kan toch niet je hele leven opofferen voor de familie hier? En ik heb al die gezworen nooit emigreren. Ach, wat onzin. We beginnen een nieuw leven, Sjaan. Dan zeg ik, William, ik zit te puffen van de heat. Dan zeg ik, have you something for me om to eat? Dan zeg ik heb alleen een blikje koude pork. En dan zeg ik weer, darling, rijg het even aan mijn vork. Will you have a cup of tea? Please, please, please. Will you have a kiss of me? Please, please, please. Dan ben ik jouw husband. Dan ben ik jouw wijf. Hoeveel children zullen we dan nemen? Laat me zeggen vijf. Will you have a cup of tea? Will you have a kiss of me? Will you have a family? Please, please, please. Dan zeg ik, will you do the children on the pot? Dan zeg ik, doe het maar yourself, ik doe het not. Dan zeg ik, maar ik ken het toch niet all alone. Nou goed, vooruit dan maar. Mijn hart is niet van stone. Will you have a cup of tea? Please, please, please. Will you have a kiss of me? Please, please, please. Dan ben jij mijn husband. Dan ben jij mijn wijf. Hoeveel schilderen zullen me dan nemen? Nou, laat me zeggen vijf. Will you have a cup of tea? Will you have a kiss of me? Will you have a family? Please, please, please. Dan gaan we walk, dan gaan we talk, dan gaan we sing. Dan gaan we flowers plukken samen in de spring. En in de moonlight gaan we dance en gaan we play. Dan zeg ik, morning William, how are you? Will you have a cup of tea? Please, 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 please. Will you have a kiss of me? Please, please, please. Dan ben ik jouw husband. Dan ben ik jouw wijf. Hoeveel schilderen zullen we dan nemen? Laat me zeggen vijf. Will you have a cup of tea? Will you have a kiss of me? Will you have a family?